Klasjeneren, een goed gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag een extra uitgebreide aflevering over de Venlose zanger Wiel Vesjes. Die kreeg vandaag in Tegelen een van de allerhoogste vastelovensonderscheidingen van Limburg, de Gouden Narrekap. Vesjes zingt al 50 jaar vastelovensliedjes en die werden in gans Limburg meegezongen. Zoals As de Sterren, Josephine, Mensen wie wee en het Jormerdal. De beste betaalmiddel van iedere artiest, dat is dus het publiek. Het applaus. En als dat dan maar is, ja, dan is het afgelopen. Ik zo een heel mooi beetje, vreemd op het schip. Nee, ik had zo'n schat echt nog nooit gezien. Ik woon het wat en zwoegen, nog een goede goal. Had een willen volgen, maar niet gedaan. Had ik het maar niet gelopen, had ik het nog maar gedaan. Was ik nou wie ik het weet je zo, dat ik nog had gedaan. Nog kan ik dan nog een fluiten, geloof ik het niet meer dan her. Want het had een andere precies aanzienlijk. De Gouden Narrekap wordt uitgereikt door de SLV, de samenwerkende Limburgse vastelovensverenigingen. Wiel Vesjes die wordt in mei van dit jaar naar het Venlose stadhuis gelokt, waar Raymond Vlekke, de president van de SLV, de zanger verraste. Beste Wiel Vesjes. Want je zit, dat zijn niet meteen, Wiel Vesjes. Precies. Ja, en je zit vandaag met een smoes hier naartoe gelokt. Door een van uw wethouders. Dat Santa Claus aan het gaan. Ja. Vesjes, ik ben namens de samenwerkende Limburgse vastelovensverenigingen. Die gisteravond hier in Venlo, ook in het stadje van Lolle Plezier, hun jaarvergadering hebben gehad. En het is weer tijd om de laureaat van de Gouden Narrekap 2017 bekend te maken. En een UG, gelaat op bijzondere verdiensten voor de Limburgse vastelovend. De vraag nog, wilt je onze laureaat zien Gouden Narrekap 2017? Ik denk dat er maar één antwoord op is. Hè? De 81-jarige Wiel Vesjes kan in ene oom geneukt worden met de vastelovend. Hij was al butenredner, hij speelde toneel in ruim 100 voorstellingen van de Venlose Revue en hij won maar liefst 6 keer het LVK, samen met Hai Kromvoets en G. Dene en tal van andere kamereutjes. Volkomen verrast. Daar had ik totaal niet aan durven te denken. Ik had natuurlijk gedacht, gemeente, de beste de gemeente met Gerk, Venlo en dat Heglied. Ik heb er zelf 40 jaar mogen aanwezig zien, laat mij niet zeggen werken. Maar in ieder geval, ik ben wel leeg geweest en dat was een complete verrassing voor mij. Daar had ik totaal niet aan gedacht. Denk ze dat zo'n muts, dat dit pas? Nou luister, er zijn altijd wel in de Limburg zijn altijd mensen die passend kunnen maken. Ik zo overal beginnen, Marieke, dat zo ik niet. Ik kost de moddertjes vinden, op wat een verdriet. Maar ik had weer niet goed gekeken, toch kwam ik weet niet meer waar. Dit schat moet enkele vinken, ik kreeg wc ik door. Oh, wat heb Marieke heer, Marieke heer, Marieke heer. Oh, wat heb Marieke heer, dat zing ik toch zo heer. De vorige week een gastdag in Valencia geweest. En op een gegeven moment dan mensen de schreef dat ze denken, hey, Wiel Vesjes, moest hij komen zingen? Ja, luister, in de stad was zoveel mensen te zien van zo'n leuke dikker dan die ze daar meemaken.
Maar duidt het toch wat? Of, Ja, dat duidt natuurlijk. Ik vind dat allemaal mensen wat ik allemaal heel wat zitten of nee, dat duidt natuurlijk wat. Als de sterren dan boven stromen de geweer. En laat het allemaal zien en huren. En ik woon in de Wien en heb in het veld. En geluid waar dat ik niet te veel doe te gaan. Want oven en oven zal ik dan zien in het vel in de zonneschijn. En als De sterren door boven stromen. En als de zon door boven heen. En dan ergens in het groen wordt zonne. De nachtegaal, hij levensliedje zingt. Dan wil ik wandelen, schandelen met die meisje. Er zitten gesmoele dingen van koele nemen een beetje. En als die sterren het op overstralen. En als de bol door boven heen. Dan kan je hier ook vertellen wat het LVK is. Ja, ik vind het een erg goed initiatief. Ik geloof dat het voor iedereen die optreedt grote eer is om het eens een keer te mogen winnen. En ook zeer zeker nou de laatste jaren, kan ze zeggen dat het in de list zit, dat ook televisie erbij is. In één woord gezegd, het is geweldig. Ja. En zit je op dit jaar ook met een liedje voor tegenwoordig? Of? Ja, heel gelukkig wel. En wat ik erg leuk vind van dat nog even te mogen zeggen, het is nog een tekst van Frans Bormans. Die loopt er dus nog. En het liedje dat heet Josephine. En ik geloof dat het erg leuk is dat de mensen die als jammer genoeg afgelopen jaren zijn vallen. En de mensen die zoveel in huis hadden, dat ik daar van dit jaar dan nog een liedje van heb. Ja. Josephine zag tegen mij, jong, ik ben altijd bij dit. Maar nee, ik zie nu niet. Josephine, dit het wat meer, dit is niet de eerste keer. Het is weer hetzelfde lied. Dit komt dan heel op neer. De vrouw is altijd weer. Kun ze wel, kun ze niet, maar met dit aan de weet. Oh, Josephine, want de hats niet gezakt in de ganse halve vak. Oh, Josephine, zonder Zoals ik zonder de vastelovend kennen. Nee, Zoals ze nee. in Zoetermeer kunnen wonen. Nee, ik wil nog één ding vertellen. Ik ben nog nooit met vastelavond door Venlo weg geweest, nog nooit. Nee. Zeker werd je van den ene, van deze werd wel weer. Den ene die remijnen, zeg werd je dat van dit. Wat zien dat ook voor mensen, die domen dit op dit. Het was vanaf de mensen, dat die waren net wie wie. Zo proper en zo net. En onze man keert niet dat. Als alle mensen en zware, wie weet. Als alle mensen en zware, wie weet, moesten zien. Dan had ze geen gehoedbol, dan had ze geen gedoedbol, dan hoefde niks wie in nog kus of meer. Dan was er geen gerommel, dan was er geen geknommel, als Rugel ook wel en zijn beste peer. Als alle mensen en zware, wie weet, wie weet. Als alle mensen en zware, wie weet, moesten zien. Ik heb ook nog nooit
met vastelovensdag boete Venlo zelf opgetrokken. Die vrouw komt, dat is nog geregeld. Ook in deze tijd nog, ja. En nee, dat ken ik niet van mij. Dan moet ik daar zien. Want? Ik meen dat ik daar moet daarbij zien. De kind ze toch van de jaren voor, dat zag wat te voorbij kunnen. Nou ja, dat weet ik. De kind ze wel een uurtje weg. Ken ik niet van mij krijgen. Oh, dat is Wie zei dat? Ja, dat is, hebben we wel eens gezegd, Jan de Venlo neer, dat is een heel rare, hè, dat dingen te zien. Ik zal niet in een andere stad kunnen gaan wonen, dat ken ik niet. De oorlog is voorbij, de ramen op, de vlaggen op. Wij zien goddank weer vrij. In de Venlose Revue zong Wielvestjes over de oorlogstijd. Als kind maakte hij de bombardementen in 1944 op Venlo van doen bij mij. Zijn interesse voor de Tweede Wereldoorlog is groot. Lierik was bevrijd. En toen weten ze uiteraard niet aan deze kant van Venlo niet. En de stad wordt geworden, de binnenstad, dat was spergebied, daar mochten ze dus niet meer in. Op dat moment, dus een zoedoende, zien we dus daar uiteraard blijven. Dingen heb ik te gast, de rest van de oorlog. Wie is de bevrijding 1 maart 1945 heb ik daar meegemaakt, ja. Natuurlijk, de binnenstad, die enorm pijn. Als ze zoiets wie die eigen, die elderlijk goed zijn, eigen zo goed en eigenlijk de ganse buurt. Ik heb aan de Venlose Revues toen mee gedaan en dingen. En er kwam ook heel veel van die stukken naar voren toe van uit de puin, door de grote dingen. En het bekende nummer van Frans van Grens van dit is in de Prinsenmantel van. En ook de eerste jaren na de bevrijding, de optochten, die worden gewoon beïnvloed door dingen, nagemaakte jeeps en mensen zwaar gemaakt, Canadezen en militairen, de best wie dat ging. En een kou met rode meer, waar een Hitler en zo, met het hakenkruis en dan de mensen eromheen. Zo ging dat eigenlijk uiteindelijk verder. De vastelovend een belangrijke rol in gespeeld? Ja, natuurlijk. De mensen die grepen terug naar de Nederland die ze dus meegemaakt hadden. Dat kwam in die optocht, die jaren na de bevrijding, kwam dat naar voren toe. Mensen wie wij, een van de vele topnummers van tekstschrijver Frans Boermans, die maar liefst 5 revues en zo'n 300 liedjes in het Venloos dialect schreef. En de Frans Boermans, 24 jaar bij mij in Den Haag gewoond, misschien 2 keer bij ons binnen geweest en ik zo tot de Zetterweg. Dan kies het volgende. Zul dat wat zien? En de man die zo'n gaafheid, zul dat wat zien, die vroeg ik aan mij. Ja? Zul dat wat zien? Dat liedje. Dat liedje. Die tekst. Ja, ik zeg, wat heeft ze dan dingen? Ja, zitten over met inbeelden. Ik zeg, ja, laat eens huren. Ik heb een heel gezonde kwol, waarmee ik best 100 hol. Op 11 november kom ik op slag. Dit joekt zich kwulke voor de dag. Ik zie ook wel, er is niks bij. Waar zit er een, die heet het hij. Want weet ze, dat komt door vandaan, de ene stikt de andere aan. Wie ik de dokter vroeg hem rood, dan wordt hij best een beetje groot. Die zag de wedstrijd met ze zei, ik ben maar blij dat ze dat is. Ja mensen, dat ken ik nog in geen 100 jaar nog niet. En weer dingen, zal dat wat zien. Ik heb een heel gezonde kwol, waarmee ik best de 100 hol. Op 11 november kom op slag, dat joekt ik welke voor de dag. Als dat bij bepaalde optredens het niet zo gaat, griep ook de huidige generatie terug op het gevestigde. En dat is dan toch een ding. Ja, nou, dat impliceert gewoon wie goed dat het is. Dat ding. Nou, even en dan zit alweer de lente in de lucht.
En dan leggen de jonge vlotsen weer de piepen in de mond. Dan plukken wij weer veel voor gekjes. En de meisjes lopen luchtig in de zomerkledjes. Nog even en dan zien we weer zoiets. Dan zien we weer ons winterbier knie. Lekker zunken, lekker drinken, lekker werken. Lekker dansen door een leven wie en veerken. Maar gaan we weer maar vleugeltjes. Dan vlogen we in de vleugeltjes. Lekker zunken, lekker drinken, lekker werken. Lekker dansen door een leven wie en veerken. We springen gaat nog in de lucht. Je kan gerust, al is nog opgelopen. Lekker zunken, lekker drinken, lekker werken. Lekker dansen door een leven wie en veerken. Ach, gaan we weer maar vleugeltjes. Dan mogen we in de vleugeltjes. Lekker zingen, lekker drinken, lekker werken. Lekker dansen door een leven wie en veerken. We springen gaat toch in de lucht. Je kan de rust, er is dan opgelopen. Nog even en dan komen we op de kuur in de wei. Dan vleuien weer de kindjes en de kinderen op de hei. Dan wandelen de oude vandaag. En de moedertjes met kindjes in de kinderwagen. Nog even en dan gaan we op. Dan kust de zon ons op de wintersloop. Yes, hey! Lekker zunken, lekker windje, lekker weertje. Lekker dansen door een leven wie en veertje. Ach, hadden we weer maar vleugeltjes. Dan vlogen we in de vleugeltjes. Lekker zunken, lekker windje, lekker weertje. Lekker dansen door een leven wie en veertje. We springen gaat door in de lucht. Je kan gerust, er is nog opgelopen. Lekker zunken, lekker windje, lekker weertje. Lekker dansen door een leven wie en veertje. We hadden weer maar vleugeltjes. Dan vlogen we weer de vleugeltjes. Lekker zunken, lekker windje, lekker weertje. Lekker dansen door een leven wie en veertje. We springen gaat toch in de lucht. Kan gerust, er is nog lucht. Kan gerust, er is nog lucht. Genoeg. Jongens, het volgende liedje over het mooiste stukje grond waar we een Venlo hebben. Het Jammerdalige Beer. Pak nog even vast, jongens. We gaan weer. Door achter de bewuste meulen, waar knietjes en inkepsjes speulen. Daar leef ik met mijn gelukkig te zien in het licht van de maneschijn. Maar Mientje zag niet wie doorleven, ik heb het door niks op begrepen. Zeg luister en zing, hey draai ik mich en ik zal ik ook zeggen waarom. In het Jodelhal, in het Jodelhal, daar is in een nacht gebuitenbal. Daar komen de elfjes en veeën, weer met die gebuitenbal vreeën. In het Jodelhal, in het Jodelhal, daar is weer gesloten bal. Daar huren wij dat herinnering, daar is voor ons geen plaatsje vrij. Dat is geen gedeunte verhaal, en dat is gewoon een Jodelhal.
is dan de les van dit liedje. Nou weet ik de rijm van zijn liedje. Wij goed het gehuurd, de brief uit die buurt, wanneer het tot duister wordt. Wat met die buitenige zaken, daar hebben we niks mee te maken. Dus ben zo discreet en blok ze dan niet. De buitenige uit dit verdriet. In het jaar wordt al, in het jaar wordt al, daar is weer een nacht, de buitenige man. Dan komen we ergens en velen, weer met die buitenige vreden. In het jaar wordt al, in het jaar wordt al, daar is weer gesloten man. Daar huren wij toch geen idee, daar is voor ons geen prijsgevee. Het is een gedunzuiveral, in het schone jaar wordt al. In het jaar, in het jaar wordt al, daar is weer een nacht, de buitenkus man. Dan komen we ergens en velen, weer met die buitenkus vreden. In het jaar wordt al, in het jaar wordt al, daar is weer gesloten man. Daar huren wij toch geen idee, daar is voor ons geen prijsgevee. Er is een gedunzuiveral, in dat schone jaar wordt al. In de camera kijken. Zeg maar weer dat is. Ik ben Wiel Vessers en in even staan mijn collega Hij Kronvoets. We zingen het liedje Had ik maar. Het is gemak. Dat was een grote vriend Frans Boermans, de tekst en de muziek is gemaakt door Sef Gubbels, Oud Venlo. Ik moet hetzelfde zeggen, maar Wiel heeft dat gezegd. Goedenavond, zeg. Opnieuw! Ja, dat was het. Er zijn ook natuurlijk minder leuke dingen. Dus dan op een gegeven moment dingen van dat ze onder de vloerbedekking weg wil schroepen als er minder leuke dingen gebeuren. Maar ja, dat mag ze toch in het leven mee. Dat is altijd. Achter in de wandelgangen, die heeft ook zijn tijd gehad of een geil waard of vier van. Dat is zo natuurlijk. Leeftijdsdiscriminatie. Ja, zonder meer. Ja? Zonder meer. En wie gij zit om? Dan moest ze erheen. Dat is in de keerzijde van de medaille. Dat moest, in de loop van de jaren hebben ze het dus veel geleerd. Dat gooit ze even dicht neer. Tenminste, ik ken dat nog goed hoor. Ik weet natuurlijk niet, als ik het moet beleven, wat er dadelijk gebeurt. Maar het geeft me nog goed af, gelukkig wel. Afkloppen. Ik zo een heel mooi beetje, twee nog knopen zien. Nee, iemand zonder stap, echt nog nooit gezien. Ik voel de van en zongen, nog een goede goal. Had een willen volgen, maar niet geloven. Had ik het maar niet geloven, had ik het nog maar geloven. Was ik maar wie ik ben, weet je zo, dat lijkt wel afgelopen. Toch kan ik van lopen fruiten, nog ik heb die heel nog meer. Want het had een andere ziet aanzienlijk werd. Dat ik zo had gezien word, heb ik schoon van mijn hand spier ik zag op een losgehoord. Precies gingen de smeren met deze schat van door.
als de telefoon gaat, als hij niet meer gaat, dan begint de pijn te doen, maar zolang als hij gaat, is dat toch leuk. En dat ga je dus nog? Gelukkig wel, want dat is altijd één ding. Beginnen als artiest is heel moeilijk. Maar weet je wat veel moeilijker is? Uitscheiden. Dat is het moeilijkste wat er is. Als ik de wereld